beginnen, dames en heren, met niks minder dan de Ruinermars. Dus installeer ik even. Hallo, oefenen nog een toes, jongens. Kom. Ze gaat hier. Nee, ik zeg dat sommigen nu een instrument niet hebben gepakt. En bied je dat niet aan, want anders wel op een goed en dan beginnen we aan. Dag. Nou, zo. Ja. Slagwerken in het midden, koperbieten, rood. En ik ga je van de ingang. Dit is vervoering optima forma. Ja. Alle kapellen door elkaar muziek maken. Wat is nu zwaarder als samen het gevoel hebben van muzikaliteit en samenhorigheid. Jongens, fantastisch. Kijk eens waar jullie kunnen ons jeugdprincipaal gans weer aanstaan om te genieten van shitter en glitter. Ik snap het al. Ik snap het ook niet. Wat over? Ik denk dat we het tijd is voor een puntafwas voor onze kapelmeester. Mogen ik een daverend applaus winnen op zonginstrument voor niks of nieuws minder dan de enige echte Riek Alles! Kom hier, Jean, hier met Jutski. Heel goed. Goed zo. Goed. Ja, dames en heren, dit is voor mij. Ja, draai je ook. Goed zo. Goed. Kijk hier, Rick allemaal zin. Goed zo. Dan zal ik een groen vragen om gewoon op Rick te letten. En ik ga het gewoon terug. De camera. Goed, dames en heren, we gaan beginnen met de Ruinermars. Je hebt allemaal de partijen gekeken. Zo niet die ene concours is er een inspeelwerk. Let op, de jury heeft het ook. Donkergret, dit is het begin van het concours. Ik tel 2 vooraf, wordt iets stilte in de zaal. En iedereen die niet meespeelt, er is ook één zangstukje. Ik noem aan dat dan ook iedereen mee kan doen in een beste Duits. Yes? Klaar? 2 vooraf. Daar gaan we. We gaan we. 1, 2. Goed zo.
de plichtpleging. Gevolgelijke aandacht voor de kapelmeester, dames en heren. Yes, want het LKZH wordt al jaren geapend met het Limburgs volkslied. Dat heb je hier ook allemaal. En daar kent ook iedereen de tekst van. Dus ik zou je willen vragen, alle Blaozers, speel op ik best een Limburgs volkslied. Alle zangers die wil ik horen tot hier. Ik tel 3, 4 vanaf en spelen we met z'n allen het Limburgs volkslied.